Welk liedje kom je? Mariah Carey natuurlijk. Oké. Dus als Mariah Carey komt, dan ga je los? Ja, gaan we los. Ja. Oké. Ja. De kerstbomen staan al, de huizen zijn versierd en de kerstliedjes zijn alweer op de radio. En vanavond is het ook nog een keer de Jingle Bells Singalong. Ik moet nog een klein beetje in de kerststemming komen, maar vanavond gaan mensen mij daar denk ik wel bij helpen. Wanneer beginnen bij jou de kerstkriebels? In augustus. Sorry? In augustus. In augustus? In echt waar? Ja, in de zomervakantie luister ik altijd even naar Sky Radio, de Christmas Station. Kan je online het hele jaar doorluisteren. En dan heb ik even de kerstsfeer en dan kan ik weer verder tot aan november. Ongelooflijk. En wanneer staat je kerstboom? 5 december. Oké, nou dat is nog wel te doen. En als ik nou een beetje in de kerstweer wil komen, hoe moet ik het dan doen? Gewoon lekker meezingen, dansen, swingen, gezellig gewoon. Het is zo fijn om met elkaar alles te zingen en plezier te beleven. Wij komen hier al jaren en ik hoor heel veel mensen altijd zeggen dat er zo weinig in Vlissingen georganiseerd wordt. En als je dan ze vraagt, ga je daar naartoe? Dan zeggen ze nee, daar heb ik geen zin in. Nou, ik vind als er wat georganiseerd wordt, dan moet je er ook naartoe gaan. Een gevoel van saamhorigheid, gewoon leuk met z'n allen. En erbij horen, gewoon echt één zijn met z'n allen. Dat is echt heel erg leuk. Ik wilde vragen of dit nou de beste manier is om de stem te smeren. Meestal om een uur of 12 dan is het voorbij met stem. Is de stem weg aan het einde van de avond? Ja, meestal wel. Nou, lekker zo'n avond. Ja, sorry. Dan ga je met stem naartoe en je komt zonder stem weer terug. Ja, Maar ja, goed, als je het maar leuk hebt gehad, als je toch? het maar leuk hebt en dat wordt het zeker. Ja, topavond. Hoeveel staat het? 3-0 van Sparta. Dus dat is goed, hè? Is dat goed? Ja, dat is voor mij wel goed, Oké, ja. ja, hij staat er vrolijk bij. Ja. Voor welk liedje kom je? Mariah Carey natuurlijk. Oké. Dus als Mariah Carey komt, dan ga je los? Ja, gaan we los. Ja. Oké. Met z'n allen zingt, wat voor gevoel kan dat geven? Ja, ik denk saamhorigheid. Gewoon lekker gezellig met z'n allen. Ja, hoor maar. Ik bedoel, ze doen het nog.
Dat is, dat denk ik de basis van het geheel. Je hoeft niet meer alleen te zijn met kerst. Nee, hier niet. Zeker niet. Deze avond zeker niet. Wat doet het nou als 500 mensen met jullie staan mee te zingen? Nou, dat geeft een enorme kippenvel. De geweldige sfeer hier, dat doet een muzikant goed, laat ik het zo zeggen. Iedereen heeft zin in een feestje en dat merk je ook gewoon. Dus, ja. En kunnen ze een beetje zingen? Ja, nee, tuurlijk. Nee, ik kan ze niet bijbenen. Het is geweldig wat ze weer doen vandaag. Zet de karaoke voor en ik ben van de partij. Oh kijk, dit moeten we hebben. Want wat gebeurt er dan met jou? Ja, dan komen de adlibs tevoorschijn. Ja, zeker, ja. Wanneer begint dat nou, die kerstkriebels? Wanneer komen die een beetje op bij jou? Nou, als ik Wem hoor, dan begint het wel, ja. Is jouw nummertje, hè? Dit is mijn nummertje. Ja. Wel lekker, helemaal De losgaan. lichtjes vallen er gewoon vanuit. Maar ja, Het was We vonden superleuk. het echt superleuk. het ging echt lekker los. Ja, het was echt heel gezellig. Ik vond het fantastisch. Wat is het gevoel als je met zoveel mensen tegelijk gaat zingen? Geeft het nog ergens? Heerlijk. En ook iedereen is Gewoon verkleed. die sfeer is echt super gezellig. Volgend jaar weer? Ja, dat zeker. Ja. Met een goed gevoel de kerst in. Ja, absoluut, absoluut.